Goeie. Wat ben je me ontwan? Wij zijn alleen te ijsvoetballen. Ja, Te wat? voetballen op het ijs. Ja. Tenminste, dat gaan we proberen. Oké. Als dat wil. Mooi wij mooi. Nou, mooi. Ja, net. Build your rubber fleece, build your buck bow, build your rubber fleece, build your buck bow, build your rubber fleece, build your buck bow, rolling door the step door my fist by town. Build your rubber fleece, build your buck bow, rolling door the stad door mijn vest bij jou. Build your rubber fleece, build your buck bow, verrek de mongo, wat kijk je nou? Het is wens met je. Hij heeft wat beste man. Nee. Nee? nee. Nee, we zitten alle keer thuis dus, vanwege dit waar. Oh, je bent bouwvakkers? We hebben alle keer bouwvakkers, ja. Klopt. We zijn er maar het al wat. Ja, precies. En de hele dag een beetje televisie en dat is ook niks. Nee. Dus ja, dan mij het al wat uitvinden. Dan de- moet voetbal niet nog die is. Dus het is vast verlet. Ja, we zitten al goed 8 weken thuis. Hoe lang? 8 weken, zeg ik 8 dus. weken? Ja, Ah, nog bijna. ja, bijna een jongen, ja. Nou, het waar is geen werk, zeggen ze. Nee. Dus het waar maar het eerst beter voor het werk komt. Oh? Nou, het waar dan beter wordt. Dankjewel jongen. Dan kunnen we weer aan de slag, maar Maar je verzin je nou ook je moeder dus? nee, een WW vangen. Oké. Niks om, maar ja, het is net oors. Nee. Dat is ouderwetsje.